deur is dicht, geen binnen. Misschien nog een paar die naar binnenstream komen, maar die hebben pech. Welkom in uw nieuwe theater, tijdelijke theater van het Nieuwe Vereniging. We binnen wat uitweken. We zitten in een loods, als toen je het haast net denken. We hebben zo vol mogelijk geprobeerd er een smoek theater van te maken. We hebben voor Jim Jong een speciaal toneelstuk. Wat een theater. Het is een toneelstuk in een toneelstuk. En misschien spelen de spelers ik nog wel dat ze in een stuk zitten. Daar dan nog bij in. Dus hij had 3 stuk niet in je stuk. Nou goed, dat krijg je alle keer. Inclusief nog een hele smoeke barhoeken. Die hebben romzicht, denken wij. Kortom, we hebben alles dingen om die hem zo goed mogelijk naar het centrum te maken. De rest van de jong is voor Jim. We hebben 2 lietse pauzes tussen de bedroemen. De eerste bedroe, dan een hele korte pauze. We kunnen crack koffie, heel in pilatiescheepje, dat moet wel natuurlijk. En dan de tweede bedroe en vervolgens een korte pauze, het derde bedroe. Met dat korte pauze voor nodig is, dat merk je hem wel. En uiteindelijk ben we dan, roepen wij, een uur is 11. Ja, de deur is dicht, geen binnen. Misschien nog een paar die naar binnenstream komen, maar die hebben pech. Welkom in uw nieuwe theater, tijdelijke theater van het Nieuwe Vereniging. We binnen wat uitweken. We zitten in een loods, als toen je het haast net denken. We hebben zo vol mogelijk geprobeerd er een smoek theater van te maken. We hebben voor Jim Jong een speciaal toneelstuk. Wat een theater. Het is een toneelstuk in een toneelstuk. En misschien spelen de spelers ik nog wel dat ze in een stuk zitten. Daar dan nog bij in. Dus hij had 3 stuk niet in je stuk. Nou goed, dat krijg je alle keer. Inclusief nog een hele smoeke barhoeken. Die hebben romzicht, denken wij. Kortom, we hebben alles dingen om die hem zo goed mogelijk naar het centrum te maken. De rest van de jong is voor Jim. We hebben 2 lietse pauzes tussen de bedroemen. De eerste bedroe, dan een hele korte pauze. We kunnen crack koffie, heel in pilatiescheepje, dat moet wel natuurlijk. En dan de tweede bedroe en vervolgens een korte pauze, het derde bedroe. Met dat korte pauze voor nodig is, dat merk je hem wel. En uiteindelijk ben we dan, roepen wij, een uur is 11, denk ik klaar. Kortom, een avondvullend programma, maar wat een theater, een soort plezier. Nee, die zit net in Spanje. Die leest een briefje in de werkkamer. Hoe
Altijd hetzelfde, Saantje, wie dan net? Het is een stier op je hol en de maag die knapt je zo wat. En ik neem de jerring mee. Nee? Ik leg een steen, ja. Of neem ik het dan voor mij? Je liet de schaal met herring staan en legt de hoorn op de haak. Hoorn op de haak, juist. Ja. En je liet de schaal met herring staan. Ik leg de jerring steen? Je liet de schaal met herring staan, ja. Gaan we dat verhoren, leven? Nee, schat. Haak dat altijd een sardine? Dat zou ik niet durven beweren, popje. En de tekst, Wim Leven, klopt dat wat? Die komt me zo af en toe ook wel bekend voor, ja. Want wist u, het is krek en jer en kakerijen erachter. Vertel mij wat. Die stank die helpt mij helemaal uit de concentratie. Ja, meisje, maar je moet me zo denken. Het is nog lang geen middernacht en morgen is de première pas. Dus, je staat daar dus. Met de hoorn in de hand. Ik ga de hoorn in de hand. Hoekstra, Hoekstra. Hoekstra, helemaal en... Wacht even. Wacht even, ja? Ik lees jou even, Del. Altijd hetzelfde, Sankje, wie ook net. Het is een stier op je hollen en de magen die knapt je zo wat. Ja, Wien huishoofd, ja. Maar die had van een beetje vrij. Stop maar, Gerrit. Dus we hadden ik alleen. Stoppen maar. Mattie. Ja, wat? Waarom nemen? Ja, en dan afgaan met de krant. Oh, de krant. Je legt de hoorn op de haak en neemt de krant mee af. Alsjeblieft, leren. Sorry, Scott. Doe het die nog maar net een mooie. Ik bedoel, het is maar een technisch controle. Het is de generale, Gerrit. Oh. En wanneer is dat technisch controle? Dit is de generale repetitie, hè. Morgen is het première. Wanneer zal er anders moeten de generaal moeten hebben? Nou ja, wij wisten net beter of wie het doet technisch controle wordt, hè? Het is ook zo'n rottige tekst, een beetje voor gemeente. Zit er nog maar net doorheen, Honneke. Die tekst die zit wel. Ja, ik ken hem, ik hoor. Ik struikel ik gewoon steeds hoe de beurt. Die woorden die komen er prima uit. Dat is het al aardig beter als, nou ja, de wistel. Toch? Huh? Ja, hij mij dan de wistel wat wezen. Maar ik bedoel, Mattie, dan is dit soort rond toch wel zo. Jezus, Mattie, dat snapt toch wat ik bedoel? Ja, kunnen we misschien weer, hè. Mattie, jij staat daar met de hoorn in de hand. Gerrit, Corrie, af. Nee, wij zijn alle keer op. En we denken allemaal, wel allemachtig. Wat is dat je voor klotige toch? Ik bedoel, we hebben nog maar 14 dagen gerepeteerd, hè. En we weten op je stuk naar je we binnen. Maar we moeten de morgen wel even een voorstelling in Del zetten. Of net? Doe haast gelijk. Doe haast heel nou gelijk. Hij had gelijk. Wim had er gelijk of Nou, dat heb je prachtig getimed, Gerrit. Ja, nee, maar ik bedoel, Monty, dan zit het posthuistheater vol, hè. En dan moeten we het wel even weer uitzien. En dan moeten we weer. En daarna weer. En weet ik veel hoeveel voorstellingen er door komen. En dan moeten we er wel wezen. Oké, prima. Goed, we gaan weer verder, jongens. Mattie. Ja, Wim, zo nou en dan. Ik vind het belangrijk dat we van elkaar weten dat, snap je? Ja, Gerrit, even afreageren op zijn tiet, hè. Dat is goed. Maar nu? Even afreageren op zijn tiet, Wim. Oké, Gerrit, kom op, jongen. Verder. Ja, Wim, nou we toch even onderbreken. Wim, ik moet hier nog hier niks zeggen, hè. Ik heb al maar een heel wat regisseurswerk, hè, Wim. En nou ja, Wim, geweldig, hè. Fantastisch. Maar sommige jongen, bram, hout. Net mij te werken. Maar Wim, jongen, ik heb nog nooit meer werken die sa totaal, sa absoluut, sa. Ik weet net precies hoe het zes moet. Gerrit, heel hartelijk dank. Ja, ik ben er ontroerd van, jongen. Dank je, Wim. Maar zou je misschien iets voor me willen gaan doen? Ja, natuurlijk. Zou je misschien als de sodemieter willen zien dat je daar achter het toneel komt? Corrie. Huh? Jij zit daar. Wat? Ja, of jij daar staat. Weg? Jij bent achter, liefje. Hè? We roepen je wel als het zover is. Ja. Goed, Mattie. Hoorn in de hand. Hoekstra, Hoekstra. Hoekstra, helemaal en... Wacht even, ja? Altijd hetzelfde, Sankje, wie ook net. Er is een stier op je hollen en de magen die knapt je zo. En je neemt de krant mee af. Altijd hetzelfde, Sankje, wie ook net. Het is
huishoudster, ja. Maar dus we gaan drie al in. Even zien voor de wisselgiet. Hallo! Is er hier? Net hier. Nou, wat zei je ervan? Fantastisch! Is het echt van mij? Het is gewoon een verbouwd boerenspultje, maar mijn mooi stukje groen. Zullen mooi Sint-Kassen gaan? Ja, ik moet als ik een fatsoenlijk plakje haal om mijn zakenrelatie te ontvangen. Oh, er komt jou trouwens in je om via roeren, een Arabier. Doch die olie, wist wel. Computers, ik ben chef jouw die dossiers al ja bij het kantoor in de stad. Oh ja, daar wil ik nog even een gotje voor zitten vinden. Ik bedoel, dat wil ik nog even versieren. Prima! De champagne. De champagne met mijn school. Of nee, Lippis die moeite maar besparen je. Wat een dwarren! Oh, valt wel wat daar. Werkkamer, keuken en bijkeuken en een comfortabele kamer voor de huishoudster. Doe maar. En waar is de... De wist wat? Oh, dat bedoelt ster. Fantastisch! Oh, binnen mijn kerkjes met poorten. Oh, sorry. Ik dacht dat er net hier weer. Oh, er is het er niet, hè? Ik ben je net. Alleen maar vanwege de kleur, weet je wel? De parade en de hutjes en de pinkeljaring. En jou weer. Ik ben van de Makels. Makel dus? Hoekstra, Helma en Popma. Oeh, en waar ben je dan? Hoekstra 1, Hoekstra 2, helemaal of Popma? Ik ben van Tempelman. En dan stap je samen de hoes in. Net als wie je wijn. Ik dacht dat jou een inbreker weer. Nee, ik kwam alleen nog maar even om, nou ja, voor wat aparte wijkers. Ik bedoel, nou ja, om de meubels te testen. Oh ja, ik ben hier bij een klant. Ik liet het huisje onder mogelijke garing maken. Wat is er mij niet door? Ze bezieken het om te hier. Ik ga er al aardig opwarmen. Dat weer een sliepkamer net. Nee, dat is de badkamer, mijn wc op een beginnen groen. En dat is mevrouw Kniepers. Kniepstra, jonkje. Kniepstra. Ze- Hallo. Ze is hier net echt. Alleen maar vanwege de kleuren. De gouden koets, snapste? Ja, dus hang in kleur. Ja, ik hou op kleur, maar die is in een reparatie. Steur je me net een huis. Ik zit hem net lood zetten. Wij moeten alleen het huis hebben, toch? Ja. Nog in een krantenreporter. Ben ik weer al. Geen probleem. Herring! Nou ben ik verdorie de jerkjes weer. Sorry Wim, hè, maar die jering daar worden we ik kroongeek van. Liefke, heb je misschien liever wat anders dan herring? En maar Wim, het is toch zo? Ik bedoel, alleen nog in het eerste kroeg komt er al fjouwe keer een schaal met jering op. Ik sjouwde hem om, zij sjouwde hem om, hier een schaal, daar een schaal. Ik bedoel, het is toch zo? Huh? Die jering. Weer? Ja, heb je misschien liever dat Liefke een paar bananen prangt? Wim, wat moeten wij nou in de goedigheid met fjouwe schaal bananen? Oh, Liefke, wij veranderen de herring vanaf nu in geprakke bananen. Dat is net persoonlijk bedoeld, jij lief te leren. Nee, wij vonden die jerk eigenlijk heel goed, ja? Oh, maar maak ik als nou vrede al eens met die jering, dan heb ik wel vrede. Ik heb de vrede, maar ik stolen vrede met haast. Nou, Oké, duidelijk jongens. Vanaf nu weer even verder. En Liefke, Ja? je hebt alles. En dit gebeurt ons ook niet weer. Oh, Ja? ja. Sorry Wim, hè, maar ik vind ook dat we dit eerst en nu praten moeten. Oh ja, Gerrit jongen, hè. Zolang Mattie er maar vrede mee heeft, hè. Ja. Ja, Wim, ja. Voor slijmvrede. Mattie, dankjewel. Zou je dan misschien wat voor me willen gaan doen? Was van worst, Skattebout. Zou je alsjeblieft die herring mee willen nemen?
Neem je net kwaad. Geen probleem. We gaan je flat van de televisie, toch? Ze werken al generaties lang bij de familie. Te gek. Kom dan. Ik ben vol op jou hoe we dat kantoor wezen. Ja, maar eerst net een glasje champagne. Neem me bij de poppen. Ja, maar En wie dus jij net? nee, maar Wat? Zij? zij werken al generaties lang bij de familie. Jerkjes. Ik had een spruit met de kraaien vanzelfs. Maar ik ken die dit was is een schatje. Ik zoek het aan aan Davy. Zelfs de gispiet van kraaien. Ik zoek er geen twak en hoe naar denken. Wat dan sto jonkje? Ja, wist. En zij is een lucirex gewoon voldwaan je hartje. Dat is het? Ja, Te gek. Jerkjes. Kun je schoon net weer af die lezen op mijn lege maag, is het net zo? Yes, dat. Ze vindt het prachtig. Ze is heel jerkjes voor dit kleermeidje. Jong. Ik vind haar klasse. Klasse. Dus hoe kan dit? Oké. Nee, Boppen, voor het rond komt maar hij jerkjes. Mijn papa! Ja. Daarin! Ja. Op binnenbadkamer! Nee. Nee, die door net. Die door. Jee! Nee. Wat een lekker! Oh, dat is de linkenkast. Die door. Die daar. Oh, dat is dood te pakken! Is het door niet hier, kraaien? Ja, maar mevrouw Clifford is vrij van de wind, jongens. Dan Ja. gaat hij alleen weg. Stop maar, jongens. Stop maar. Sorry hè, maar doorholen die. Sorry, maar de deur wordt dicht. Liefke! Dat spuugt niet, jongens. Ja, maar je biedt de hoef storm met die dood bezig. En zie je dat verkeerd? Nee, fijne levensschap doet diensten prima. Oh ja, zolang ik het maar net doe. En die voel je goed. Ja. Liefke, haal iets even om de deuren te herstellen. Ja. It's. Heerlijk, hè, zo'n technische prolog. Dan is al een aardig voor het paard. Heerlijk hè, zo'n technisch knoflook. Dan ben ze alle keer zo aardig van elkaar. Daar is Mattie. Ja. Linda hè, die jou had er zo bij moest denken. Maar Gert leven, dat is een lange, nachtelijke technische prolog toch heerlijk. Nou, het enige wat ik fijn vind aan een technische knoploop is dat je zo nou en dan eens even lekker de meubels weer proberen kennen. Fijke leven. Dan kun je de fleur er altijd zo inbrengen, maar niet grapjes. Oh, mag ik grapjes dan? Oh, dit is zo'n heerlijk zelfs op mij te werken, hè. Het is direct één grote familie. Nou, wacht je maar, hè? Want we aanstaan op die lietse rottennieltjes steen. Mijn ijskoude klaargeverswedstrijd, daar komt een die skerenkest. En dat zijn ze in de weekend. Ja, waar verdoemd zit iets, jongens? De wievelet? Deuren. Ik wil om bananen voor de herring. Deuren. Iets, weet je zeker dat je niet meer slaapt? Wim, een leven, die had het hele weekend al met het decor bezig geweest. Iets leven, dit is de toer die wordt net dicht. Nee, die de Bob ik net. Net hier. Oh, juist ja. Iets, jongen, luister nou. Kijk, het heeft 24 uur gekost om dit hele decor op te bouwen. Maar even volhouden, dan zijn we er zo doorheen, ja? Nou jongens, hij bij jou te onder het volk. Nou, nu we het nog even onderbreken. Ja, 24 uur heeft het gekost. En helaas hebben we nu geen tijd meer voor een generaal. Ja? Maar alsjeblieft, maak je geen zorgen. Beschouw de première als de generaal. Als we vanavond maar door de deuren en herringen komen. Deuren en herringen, daar gaat het om. Hè? Deurken zitten, deurken stichten. Ja, herringen af, herringen op. Ja, en als we ons daarom houden, dan begint alles zoals het moet beginnen. Oh Wim, dan kist het al zo mooi zien.
in en dan gaan we direct weer verder. Zeg, hebben jullie Bertus nog gezien? Oh god! Bertus! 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 Wim, ik dacht dat hij achter die zeel zie je. Ik dacht dat hij bij jullie in de kleedkamer was, ja. Nou, dat zul je nooit aan, hè, bij een technisch generale. Met in de kleedkamer. Dacht hem op, Heb je man. Bertus gezien? Hè? Bertus! We kennen Bertus nergens zien. Nee, dat zul je nooit aan. Net bij een generaal, hè. Nou, 50% kans van wat. Oh. Nou, waarom? Bertus! Ja, jongens, kijk uit, wij weten het net. Nee, je bent dus nog net de haastige conclusies trekken, hè. Iets, jij moet het maar overnemen. Ja? Jij gaat die rol van Bertus straks overnemen, ja, als je klaar bent met de deur. Oké? Doe dan maar. Schiet even een beetje op, ja? We hier hem net uit het eeg verliezen. Dat heb ik nog zo zijn. Verlies hem je tel uit het eeg, zei ik. Hij had van de eerste repetitie al doorgesteen, dat weet ik zeker. Uiteraard, ik bedoel, in het repetitielokaal, iedereen kant uit. Ik bedoel, en hier is het... Ja, onoverzichtelijk. Correct. Juist, ik hier in de zaal, voor en jullie achter, oké? Goed, zijn we bijna zover, Iets? Hij is net als in de kleinkamer. Hij is in een kleinkamer, jongen. Ja, artiesten voor je, de bar, jachtweiden, ja. Bel voor mijn part de politie. Ja, Ga je eerder maar doen, hè. Iets, ben je nou bijna klaar? En ga het inbrengerskostuum van Bertus dan aandoen, hè? Oké? Nou, dan ga ik weer maar omklaaien en anders inbrengen. Oké. Goed. Nee, sorry, Matti. Ik bedoel, het spijt me voor jou. Ik heb hem die rol gegeven. Nee, het is Kun jij mijn niks van? schuld. Het is mijn schuld. Nee. Ik heb hem die rol gegeven. Het is mijn schuld. Niet de vriend. Dit we nog één koosje, zei ik. Nog één keer. Ik bedoel, wij moeten weer proberen. Nee, even. Het is mijn schuld, hè. Ik hier is jullie zelf versterking. Ik hier net dat stemmen. Dat is het verwoorden. Ik bedoel, dat is het eerste goed. Dat heeft al zo vaak zijn. Ik bedoel, hoe kan zij er nog wat van dat... Daar kan zij nog ik niks van. Nou, maar stil, even. Dat is er heel dol neer dan van. Ja, de hoest er net om de boel. Hij had het al een Ik keer. wil niet om dan net, die zit het achter mijn lens. Ja, maar ik heb die beste Corrie de schuld voor van jou. Ik bedoel, zij kan het elke keer in de gaten horen, hè. Maar hij stiert daar. Ik heb er zelfs steeds zo'n zakret. Hoe we hebben het dan? Ja, stil nou even. We weten wel dat is toch niks joost, hè? Ik ben echt blij. Ga je hem doen Bertus? Ja. Bertus die daar. Ja. Bertus! Hij stiert hier heel niet op. De geest van Hamlets vader wel, ja. Nou, Bert is jou aan de haast geboren 40, hè. Wij dachten dat nou hier net eerst. Hey, Waar gaat zo zitten? Ja, zeg alsjeblieft wat, ja. Is er een feestje? Is er een feestje? Zeg alsjeblieft dat hij echt is. Is dat? Kijk, en ik maak me hier dan een repetitie in. Ik denk achter de zaal even een knipperige of fitte van de repetitie. Juist. Is het net een heerlijk iets? Ja, prima jongens. Repetitie. Laten we vooral even doorgaan, hè. Kunnen we weer misschien? En wat gaan we te vieren? Wat we te vieren hadden? Oh, Iets, jongen, kijk je bedonderd. Ik ken het kostuum van Bertus nergens vinden. Ik heb alles uitzocht. Alle kleikemmers, alle kratten. Maar nee, hé, poorten. Ja. Zelfs dat die portiersvak. Nee, Hier maar een slokje. Nee, dat gaan we niet doen, Bertus. Nee, het spijt me. Weet je wat? Geef jij je maar even neer in het souffleurshokje of zoiets. En hou dan vooral ook zijn tekst even bij, hè? Voor het geval die er helemaal uit is. Iets mag. Zorg ervoor dat je extra inbrekkerskostuum achter de hand hebt. Voor het geval dat hij er op een kwaad stuit tussenuit zou knijpen, ja? Hier een extra kostuum. Ja. Oh, nee, wacht. Doe maar 2. Voor het geval dat. En ik heb liefst 2 inbrekkers achter de hand, weet je wel? Oké, 2 extra die je gepakt. Goed. Wim leven. Hij had al 48 uur achter elkaar op de voeten stonden. Iets. Hey, niet omwippen, hè? Wie
week zijn we ineens verzekerd met deze hele... Voorzichtig. Nou, en wat doen we nou? Nou jongen, wat dacht je van een stukje repeteren? Nou, hoeft om mij net. Dat hoeft om jou niet. Wat je wil, moet je weten, maar ik doe het nooit. Ik ben wel publiek. Trouwens, wie hier een crisis krijgt voor een slokje. Lieve, hij bedoelt dat we repeteren, want dan... Juist. Van een slokje hoor, ik ben repeteren. Goed, dat woord, daar zocht ik om, dus we gaan nu verder, oké? Ja, vanaf, waar waren we gebleven? Oh, politie! Wat? Ze gaan op me opvoeden. Hij lijkt me te westen. Ik moet die, nee. aan de andere kant. Nee, Liefke, dankjewel. Ze zijn een smarrig Nee. stonk. En toen dacht ik, oh mijn god, dacht ik, als dat Bentes is. Ja, nee. Want als in de buurt wat Bentes komt, dan roep ze vreemden. Liefke? Zal ik deze wat C6-kartje, die lucht in, die raak ik nog nooit weg kwijt. Ik zit nu al 30 jaar in het theatervak, maar het theaterluchtje loopt hij altijd bij. Oh my god. Liefke, zeg mij, vertel mij eens, hè. Wat was jouw ambitie toen je bij dit gezelschap kwam werken, hè? Een functie die zoveel tact en geduld vraagt. Ja, wat was jouw... Heb je misschien dit baantje aan een of ander vriendje te danken dat je... Ach ja, Jank en Potje, ja. Stil maar, liefke lief. Net mij niet net terug. Hier net terug? Nee, ga daar vooral door, ja? Jou die maar even del even. Ja, doe kerst nog wel een knipperke dwaan. Ja, maar niet langer dan 20 pagina's, daar zijn wij jou toe, oké? Ik jou nog even del, want ik hoef pas op 20 ziet nog. Goed. Ja, zijn we weer bijna zover? Goed, Fijke en Linda achter de voordeur. Martin als een gek met de heffingen in de keuken bezig en hijgend van ongeduld in de slaapkamer. Wim, Ja, is dit net schattig? wat moet ik schattig vinden? Gerrit en Mattie. Gerrit en Matti, hoe bedoel je? Net die maar je het weten. Bedoel je dat die twee, Riemer Tempelman en... Nee, schijt uit. Wist je dat dan net? Ja, ik ben slechts een eenvoudig regisseurtje, moet je maar weten. En ik kan niet alles weten, ja? Dat wist het nou. Ieder wat? Oh, nee, er is niks, Gerrit. Waar wachten ze dan op? Waar is u nog op wachten? Misschien wel op haar eerste borstvergroting, wie zal het zeggen? Of, nee, ik bedoel, of misschien gewoon op je wacht, Corrie. Ja, kunnen we weer verder misschien kist die door niet eens open krijgen. Kerst de deur niet zien, kraaien! Ja, doe dan vooral de deur wel even dicht, ja? Kerst de deur niet zien, kraaien! Ja, maar mevrouw Kriep heeft 5 miljoen. Dat gaat niet alleen. Dus. Dus. Ja. Oh. Oh. Ik ben een plakkers dus, wat dan? Maar wat hij doet eigenlijk, hè, om iets te sleuren in zijn eigen huis. Om zijn eigen trouwdijk te vieren. Ja, maar wat beter een eetzaak zelfs, hè? Voor de visgedrachten komt het bij binnen. En kom ik nog voor hier na. Willen wij net weer eens buitenlanden beschouwen? Want dan kunnen we takken. Is uw spaarpot hier alleen? Ik viel me in de kop. Kom op, is dat illegale gacht erbij, hè? Zal ik daar eens vertellen hoe ik mij viel? Champagne? Ik ben beneden tussen kniepdingers de bed nog maken had. Oh, Scott! Nou ja, in bed om zinnen. Die vrienden die gezellig omkomen bid. Nee, lekker te geren. Nee, die oude lady. Nou, Sa!
meneer. Oeh, is het zakspul. Voor de belasting op een loop zeker? Ja, zoekspul is het, mensjes. Zij maar je net weten dat wij je binnen. Kom, Clea. Wat ik naar je vragen, mijn naam is Haas. Je bezoeken op bed, ik? Nou, Gelijk ga je geen bladderplakkers op je eigen bedje als je eronder gaan willen. Je diepjes stenen hier. Oh, dankjewel. Oeh, en de bedden binnen opmaken, mevrouw. En verschillen maar net voor verwarmen. nou, dan neem ik wel even een kruk mee. En je brieven haakt naar de werk in, mevrouw. Brieven? Welke brieven? Je zo'n de brieven toch nice worden? Ja, maar die blauwe dingetjes, dat is net. Ik koe je op vakantie, dat is net verpesten, hoor. Oh god, wat is het? In het geheime laadje. Ah, het geheime laadje? Het geheime laadje van het bureau, meneer. Oh. Ja, maar ik hier praat. Praten? Hoe is er nou praten, Jere? Ja, stop maar. Fijke, wat is het probleem? Ja, sorry Wim, ja. Maar de wist gestonken die scherm, want die loopt er gewoon niet. Kijk, sorry, het spijt me, maar ik ben er even niet bij, hè. Nou Wim, waarom wat op deze spullen maaien? Kijk, ze net hier gewoon stilletten. Nee. Nou, dat lijkt me alles vol logisch. Nee. Nou, ik denk dat misschien te let is om je verder op in te gaan, maar... Nee, Fijke. Ja, maar ik begreep altijd nog net waarom dat ik deze skiphaltas en deze margarinedoos en mijn toch moet naar de werk hebben om de post terug te nemen. Omdat dat spul weer fut wezen moet voor mij zeggen dan nee. Ja, dat snap ik wel. Kijk even, Peter die had die spul in de burgerkamer beneden voorzien, scène. Ja, dat begreep ik al, ik heb wel. Ik begreep al heel net waarom dat ik die spul van mij moet nemen, hè. Ja jongens, weten jullie nog steeds ook waar Bette zit? Of Oh, god! Letters! zijn we straks al? Letters! Wetters? Maak ik op. Nee, Bette, het is nog niet zo ver. Nog 10 pagina's voor het moment suprême, hè? Ik meen nooit dat ik mijn naam heet. Oh, oké, ik begreep het al, ik heb wel, maar ik snap echt net waarom dat ik die spul van mij moet nemen. Nee, toch zeker, hè? Fijke, hè? Waarom doet nou iemand wat? Waarom doet iemand wat? Waarom neemt de ene idioot 2 haringschotels mee de voordeur uit en... Oh, sorry, dat is niet persoonlijk bedoeld, mijn beste. Vanzelfs net niet best. Hij bedoelde mij te sissen. Waarom docht hij dat? Waarom? Ja, verrek. Uit de droerij beginnen te denken. Waarom doe ik dat ijs? Nou ja, wie het weet mag het zeggen. Jij snapt niet beste. Wie het weet, mag het zeggen. Ja, wellicht was het een gebeurtenis in je vroegste jeugd die er deden is zodat je vastklampt aan margarinedoos of zoiets. Ja, maar dit is het genetisch bepaald. Zo best Ja, hebben. juist, hè, daar zouden we het kunnen gaan zoeken. Dat is zo makkelijk. Oké, bedankt. Ik begreep het allemaal wel, maar ik snap net. Fijke beste jongen. Ja. Ik weet het ook niet, ja. En de schrijver weet het waarschijnlijk ook niet. Het is me überhaupt een raadsel waarom de schrijver dit stuk heeft willen schrijven. En het is me nog groter raadsel waarom wij dit stuk moeten gaan spelen, ja. Alle woorden wel, maar als dat maar net een reden aankijkt. Oké, stil maar. Je krijgt een reden, ja. En wel deze. Je neemt nu deze tas en doos mee naar de werkkamer, omdat we anders hier voor vanavond, hersteld voor van middernacht, nog niet eens klaar zijn. Ja, en dat we niet klaar zijn voor de première. Wim leven. Ja, Zijn vrouw is van de morgen bij een wijding. Fijke. Fijke. Kom nog even. Fijke. Fijke. Ik denk dat het net iets anders zit dan wat ik zei. Kijk, jij hoorde van die blauwe enveloppen en ja, daardoor raakte je zo in de war en voelde je zo belabberd en bedonderd dat je
dat je je vast wilde klampen aan alles wat je maar enigszins bekend voorkwam. Hè? Tassen en dozen. Dat is het. Ah, vanzelfs. Dank u wel, Wim. 10 dank. Hartstikke bedankt, joh. Geen dank, Pijker. Goed, jongens. Ik ben weer de beste reus. Ja, kunnen we weer verder? Ja, maar ik heb praten. Praten? Hoe kan ze nog praten, Jera? Gewoon, ik heb hem praten. Dat kan net, hier is Ik geen. wil eerst die doorkruk. Misschien hier van de zaak, die de boel controleren zal. Dat is Milleke Goederietsel, wel of die strikken voor ons. Vrouw Kniepersma. Nou, kniepers, man. Ja, dat zal toch hier wezen dat die het goede voorbeeld is voor het personeel. Gezellig! Zet jij niet voor het kleermaken? Kom hier. Waarom? Dan kan ze net niet onder. Waarom niet? Vrouw Kniepers. Vrouw Kniepers? Ja, ze werkt al dit. Inderdaad, ze staan voor de familie. Ja, correct. En dat je had verplichtingen. Jerretjes hier, jerretjes daar, jerretjes overal om ons heen. En grote kikkers en er neer bij. Oh, je struinen hier nog rond? Ja, ik struur er wat om, ja. Ziet je jou in de cv-kast soms? Nee. Ja, alleen nog de lekkers en de slopen controleren, zeg maar. Vrouw Kniepers. Kniepstra, ook je Kniepstra. Vrouw Kniepstra, is er nog in de hoes, vrouw Kniepstra? Net wat ik weet, meneer, ik ga geen hier zoeken. Ja, maar ik jij praten. Praten? Hoe zou jij nog iemand praten met een keer in dit huis? Nou, dan ga ik het niet verbeelden. Oh my god. Pardon? Oh mijn god! Ik wil niet teruggeven. Hé, nog een auto? Van Helma soms op, Popma. Al die klappen, trap je in. Dwangbevel. In naam der koningin. Laatste waarschuwing. Stappen ondernemen. Rechtsvervolging. Oeh ja, daar komt mij bij wat iets zin. En wie er meneer? Hoe je mij net vertellen, want ik ben je net, hè? Hij zei dat we de dame al aardig opwarmen hier. Nou ja, dat allemaal in hand van Hoekstra, Helma en Plopma, hè? Zet je mollen meneer, ik zit in handen jou van de heren. Nou, dan ga ik er maar eens even lekker voor zitten. En ik zet hem op. Jerkjes! Wel snap verdubbeltje, ik vergeet de hele jerkjes. Ik weet het net meer, hè. Had mijn hollen net vers zitten, zo zoek naar vergeten wat voor die is. Maar dit nooit kring, want ik ben hier helemaal net. Ik ben in Spanje. Huh. Maar als ik dit nooit kring had, ga ik het nooit iets maken. Lieve, dit jurkje, zo'n haak er nog nooit handel. Nee, wel. Zo ik toch nooit keepjes aan boerig, kitserig dingetje. Of haak het alles van die kriek? Nee toch? Die kan allemaal maar de poort houden. Nee, het is een Scotsje, hè? Dichtplakken, waarom lezen? Oké, ik breng het wel even naar de zolder bij al die oude dingetjes die ik van die kriek ga. Maar die te chic binnen om te dragen. Huppen wij, nooit jongen. Oké. Dan stiet die door van de werk in. Alweer hier. Wat is je gaande? Oh mijn god. Klopgeesten. Boppen. Oh jee. Er zit hier in een lintenkast. Bij de cv-zetter. Oh, is dood. Zo het ons wezen moeten. Dan had je jezelf opsluiten. In het hartstikke tussen de zwarte lekkers en meer van het aardluchts. In mijn leven, schat, waarom liefst dat ik de deur op slot? Waarom ik de dorpsslot hier? En het is zo'n dorpsslot. In mijn leven, ik ga die door net op slot hier. Hier gaat toch een dorpsslot in? Hoe dan ik? We kijken net zo steenblowen. Hoe net? Zo net. In die onderblot. Goed. Dan dacht ik het wel uit. Toe. Kom, daarheen. Renske leven, is dit nou de speciale seconde die wij nooit met een bast verzongen? Stop
dat we zo's in een stuiteren wezen. En waar was het voor les, jongen? Ze hadden net schoen van, ze hier met haar. Ik denk dat het weer bij Werm, die is dan ik de door op slot. En dan zei ze van, ja mijn leven, ik had de door net op slot hier. Maar dan doet ze haar eigen iepen altijd op zijn aparte wijze. Ik heb altijd het gevoel dat ik daar naar voren springen moet om de boel op te leggen. Denk erom weg die pottendel zegt. Ja, zo alle keer even onder je pot. Dit elke hier voert verzetten. Elke in de fucking sandel zetten als ze kruipt. En tel de pot nou hier op. Kijk, het beste hier is, hè? Zal ik al veel? Die lijkt Erik op. Ja, Corrie, gaan we dit tijdens de voorstelling misschien ook beleven? Ik zou het wel heel erg slim vinden wanneer we deze mensen allemaal hun laatste bus of trein zouden moeten gaan missen, ja? Schiet daar is gewoon te leren. Ja, maar ken zij wat zijn zoende die dingen, hè? Kan ze wat horen zonder die dingen? Oh, we zien hier Wat heeft hij nou weer? Het bloed? Hij is nog niet geraakt? Hij is allergisch van de pelt en begint zich neus. En nu dan? Wat nu? Ik wou een stoeltje, wie zei Ja, ik zei wat tegen jou, ja. Weet je wat? Houd deze voet aan onder je gezicht, vallen ze daarin. Ik ga me laten voelen. Ze had het voel. Wat ben je hier nou dan? Ik ben echt. Die had eerst. Toch niet in je linker. En wie het hoekje leren. Ik wist wel dat hij net 4 kon wezen. En liefde neer moest tuin. Goed. Nou jongens, maak toneel alsjeblieft vrij, hè. De overlevenden dragen de zware gewonden. En hoe is het met Thijs, Getenbeen? Goed, ja, ik stel even dat ik kind. Dat word ik me net Als niet het bereiken. snap was verstand. Ja, dat snap ik. Jongens, we gaan weer beginnen, hè. Waar waren we gebleven? Mijn bloedjes. Sorry, Fijke, sorry. Sorry. Laten we ons alsjeblieft niet gaan blind staren. Oh, sorry. Laten we in hemelsnaam doorgaan met waar we waren gebleven. Ook eerst zo niet blijven staan, hoe niet, Sanet in de ondergrond. Oké? Jongens, hebben jullie Betters nog gezien? Betters! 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 Oh, Ik dacht, misschien had een boek nergens verlegd. nee, blijf maar zoeken, maar niet langer dan 5 pagina's, dan gaan we weer verder. Met jou. Goed. Karst, zo niet blijven staan, hoe niet. Ja, oké. Doe nou, tegen! Rijkskollega, is dit nou die speciale schondeling bij een Noordwerp Bast van jongens? Hé, vrouw Knufstra, heb jerkjes voor je kleermaker. Wat nou dan? Een warme kruk! Die ga ik er net alleen! Ik ga me niet alleen. De struut erin om! Die het stiekem krukken vult bij warm wetter! Doet iets nog net dat er wat akelig kind is. Scott, komt nu nog op bed of zit dat? Wat zeist? Ik zei dit. Ik bedoel eerst die doorkruk en nou die warme kruk! Ik krijg er eindelijk piekenvel van. Slaan even wat om dan! Dit is beide wat ontstaan. De dekens. Wat zo stervens is er. Watjes? Waar heb je jerk midden? Jullie hebben altijd de wonderlijkste verhaal door dit soort van alle huizen. Ja, dat is wel zo, maar dit huis net. Dit huis is toch en het toch moderniseerd, hè? Van onder, boven, van voor, achter. Dat ik zo niet weet, hè? Wat je nog voor geheimzinners oerbleu wijzen kent tussen de centrale verwarming en de airconditioner. Wat?
Pieter. Das! Vrouw Kriebers bij de mij neem ik gewoon. Das! Wat voor tos? Das! Wat voor tos? Das! Wat bedoelt ze dan bij die tos? Das! Jering. Das! Wat voor tos? Jering. Das! Jering. Das! Wat voor tos? Jering. Jering. Das! Wat bedoelt ze dan bij die tos? Das! Das! Wat? Tos. Wat? Die dos! Samarin! Der! Die doet wat? Had ik in de sliepkamer gebracht. Helm en ik wel even bij. Jullie dat niet? De dozen. De dozen! Tos. Dozen. Wat? Doskes! Dossiers! Vrouw Kriebers. Toon naar de sliepkamer. Nee! Oh, heet nee! Klaar je dan om? Ik kom daar net! Wacht eens maar even. Ik heb die jurkje wel. Jurk. Wat? Oh, ik krijg die dossiers nooit te plak! Geef me de verklaring van mij. Ik zal vrouw Kriebke de bakjes in te krijgen en zij zal ons precies vertellen wat er rond Hansjes is. Nou, wacht eens stil. Nee, dan kerst ik net zo steen bloemen. Naar de werkkamer. Doe eens naar de werkkamer en wacht eens daar. Dan hel ik vrouw Kniefstra. Naar de werkkamer. Dan hel ik vrouw Kniefstra. Oh, mijn god. Oh, goeiedag, goeiedag. Er is hier in die kamer! Oh, nee, Renske, ik weet dat het nu voor jij, maar... Lieve, als we dan toch naar de bed gaan, dan kan ik lekker goed de zolder oprijden. Ja, maar ik ken het al bij, want ik zit vastpakt op je dwangbevel. Zeg nou eens, staan maar jij eens even te helpen. Dan zit ik al vastpakt. Nou, hier nog net als grappig wist, hè? Laat je even dat flesje vergif onder in de badkamer. Dat lost alles op. Om net te sissen, Fred Roendom toch heen. Nou, ik hou wel een jet van de plakkerige types, maar dit slaat alles. Bertus! Bertus, je moet op! Het is op hier! Lieve, hij komt erom, jij! Hij komt erom, jij! Ja, we staan dan aan door het raampje. Nog voor Fijke af was. Geen dierenklauw, geen alarm, geen hoen, niets. Ja, stop maar, Bertus. Zo'n bestraft worden, mannen. Vanwege dit lokje tuinbraak. Stop maar, Bertus. Nee! Het is al te janken het hier. Als ik nog denk aan het hier, moet ik banken de lucht die vliegen. Bertus, zo is het ook nu stoppen. Ik ga spottelen. Daar ben ik er nog eens in een vrienden. Stop maar. Het kreetje van Drinkse! hem. Blijf mij nog stoppen! Boos! Rusje, wat gaan ze hier nou in de aanbieding? Bertus, lieve, Schottenbout, stoppen nou! Joh, maar Heintje Davids was nog makkelijk te stoppen, ja. Stoppen? Ja, stoppen, ja. Mooi, ik krijg zo lekker door de Dankjewel, Linda. Dank je, liefje. Oké, Bertus. Ik ga Heintje Davids ingelijk op. Ja, ik zou jou ook graag live zien willen optreden. Ja. Vanaf het begin, Bertus. Vanaf het begin, ja. Dat we al nog een uitskiën, moet je er nou nog één keer op doen nemen. Kun je Dat we in Ins even waarschuwen om een nieuwe ruimte in te zetten? Tuurlijk. op Ja, vanaf het begin, Bertus. Ja, zoals we dat zijn afgesproken, ja.
Ik wil die arm door het raam zien. Als je hoort van... Fijke! Wat is je tekst voordat je afgaat? Ik had al een jet van plakkerige types. Juist. Maar dit slaat alles. Dan wil ik die arm door het raam zien. Ik ga wel een set van dan die arm. Oké? Plakkerige types. Juist. En dan die arm. Ja. Volgens mij natuurlijk, Ben. Oké. Wim, Ja. zo ik dan in je suggestie kan. Ga je gang, Wetters. Zo ik net een tikkeltje jij erop nog. Zo, want wist het. Wetters. Aan mijn gevoel, hè, valt er nog een godsje tussen. Kijk eens in plakkerige types Ja. en mijn opkomst. Goed, Wetters. Ik weet het. Ja? Prima. Dan ga je gaan. Alleen, Wetters. Ja. Als je nou een ietsje eerder zou kunnen opkomen. Ja, zou dat nog een idee zijn? Dat is mijn man. Wij zitten natuurlijk op hetzelfde spoor. Een goed verstaander heeft genoeg aan abracadabra. Ja, Fijke! Vanaf jouw afgang. Nog een keer. Ja, ik heb wel een recept van... Ja. Ik had al een jet van plakkerige types, maar dit slaat alles. Tralies, geen dieren, gelang, geen alarm, geen hond, eet. Ze zoenen bestraft worden. Wanneer dit lokje timbre. Nee, het is om te jankeren. Als ik nog denk om de tijd dat ik banken de loft in verlenen niet. Ik heb elkaar spot leert. Waar ben ik dan nou eens in de vrede met wandelen? Het kreekje van een poppenhoes. Regine, wat gaat hier al in naam beginnen? Goed, hè? Tafelmodel open. Wat zoals een denkje nou brengen wordt in de dag? Een paar bankjes. Dan moet je van gescheurd en eerstwerk. Rotzooi. Wat kitsoms aan het zitten. Maar goed, had je hem net al eens willen. Hij is het bureau. Nee, zus is het al een keer. Het volgt net daar om. Nee, zus is het al een keer. Het volgt net daar om. Nee, zus is het al een keer. Het volgt net daar om. Shit, tekst. Wat? Om van een pensioentje terug de tijd te komen. Om van wat? Het valt net daar om wat een jaar dat die mooie trots heen is terug. Mogen hij garing maken, vreest hem zelfs al, wat hier in het verleden sprake had van paranormale verschijnsels. Oeh ja, meneer. Als is keurig onderhouden en paranormaal in orde, meneer. Ja, maar ik bedoel, had er hier in het verleden het een of het andere samen verplaatst? Samen verplaatst? Oh nee, meneer. Elke hier had zijn eigen voeten, dat je net oors als je oors. Ik zal de mogelijke garingmaker overbrengen. Ze besjocht nou de werk maar even. Hé, hey, daar is een man. Nee, dat kan niet, meneer, ja? Nou, Sjoch. Hij is nou onder het ziekje. Nee, ik zoek het hier. Dat is eigenlijk aardig. En die mogelijke garing
Waar kan ze dan wezen? Oh mijn god. Wat nou weer? Daar. Die Jering. Oh, die jerrinkjes. Oh, die Jering die jongen jou dus op. Ja, die jerring die ken ik goed, ja. En ik zie echt goed ze nou verplaatst worden. Ik liet deze Jering net wel los. Maar waar is niet mogelijk daar maken dan leuk? Ik zie mezelf weer de hele nacht in die jerrinkjes omslaan. En heen en weg stuiten weer naar zo'n duveltje in de wasken. Waar is ze nou wezen? Mieke! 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 Nee, dit is het spektakel. Dat ik de meesten net weer een schrik op leer jou. Ik heb... Mieke! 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 Ik mocht er zo graag horen. Dat geraas en gejol om me heen. Nee, al die stilte waar ik je maakt gaat triest. Ik heb het toch echt erachter. Waar is ze nou, Mieke? Mieke! Lekker, dan ben ik als een vier dat je jezelf begint te praten. Renske leren. Renske. Dit kort dat mij dan Roemond terug heen fretten. Het fret net terug deze liem heen, hè. Het fret alleen maar terug mijn broek heen. Shit. Renske leren. Als dit nog terug mijn broek heen fret, zo wordt dan ik. Harkens even leven. Ik denk dat het verstandiger is om mijn broek even uit te bouwen. Renske leven. Kou. Dit is een denkgeval. Hebben je net een middeltje? Zit het middeltje dat alles oplost? Ik bedoel, als dit kort nog werkt, dan blijft alles in het vet. Ik geloof dat ik het nog viel. Robbie, spannend. Een spoekertje in de hoes. De fiscus. Doe! Nee, ik ben net, hij zit in Buitenland in Spanje aan de Costa del Sol. Het was aan de Costa del Sol. Tingelingeling! Daar sloeg mijn hartje op hol. Ja, tingelingeling! Nou, hij is er ontvoerd in Buitenland. Ik stap maar eens op, hè. Aardig wil je. Oh shit. Een jerkje misschien. Bloeien! Ik ben er net. Ik bedoel, hij is er net, hè. Hij net misschien. Maar Dobel, en waar is zij? Ze is op. Ik zit neer. Eerder dat mijn advocaat erbij is. Advocaat? Ja. Gore seksmaniak. Ik zal die les leren, hoor. Wat? Hij is nou een link iets goed, hè? Gore seksmaniak. Joh, hallejerkjes, joh. Nou, dan geef maar. Dit is natuurlijk een zaak voor de politie. Bloeien! Ik zal de politie stellen. De politie, ja? Ja, ik ga een ontvoering te melden. Nee, ik hak je niet. Nou, daar stap ik maar eens op. Hey. Waar staat de kast op? Ja, de politie. Ja, ik ga een ontvoering te melden. De strunt hier een seksmaniak om in mijn tuin. Op bed te zijn, de strunt hier een seksmaniak om in een oor zien doen. En ik ben een jong vromske kwijtraken en wat weet wat haar ontkomen is. Een kerel? In de bosjes? Sorry, het jong vromske is weer terug. Alles in orde? Nee, hij had mij op trendsjoen. Hij had haar omtrent zien. Ja, nee, maar het is wel een inbreker. Hij had al uw spullen inpikt. De spulsfeer. De spullen ben ik weer terug. Ja, nee, maar nou mis wel eerder nog eens kamer Jering. De Jering is ik weer terug. Is dat de politie? Dan moest de politie hierheen halen. Wil ze niet meer op de kop staan? Weet je wat? Dit mag gebeuren. Ik zit wel niet.
Ik dacht dat hij wat verschrikkels zo kwam weer. Wat is het zo? Ik ken die vent. Zo'n kerst die vent? Ja, hij had toch bij ons op het kantoor rust. Het is gewoon een ordinaire seksmaniak. Daarom juist. Hij maakt me zo net zin. Ik ben net achter mezelf te klein als ik voor de visjes werkje. Klaar die nou om? Ik hou me niet. De badkamer. Daar is griffel wat te vinden. En neem die jering mee. Tonen, maar je badmat om. Naar de slierkamer dan. Daar is griffel wat betters te vinden. Ik kom net weer in die slaapkamer. Oké, ik zoek in de slierkamer. Doos zoekt in de orenbadkamer. Oh, leren! Oh, wat is dat dan? Help me nou, leren! Help! Riemert, er is hier in die badkamer. Oh, Scott, ik had toch zulke leuke dingetjes voor hè. Wist toen al het leuke blikje wat ik van die kreeg. Doet wij hier trouwens weer. Waar bist du? Oh mijn god. De oorhelden van het stel. Het springt me, maar ik ben bang dat zo die jeukje verlaan had, hè? Weg, het koos is! Renske, moet je zelf op bijringen, ik kan wel gek worden! Renske! Nee, wacht even! Het is hier oors! Renske, wacht even, nee, het is net wat zo meteen! Renske! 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 De badkamer is gestolen! En toen word ik een jeukje! Lieve, zou ik lekker zo in hebben? Dan zit ik naar de zolder om wat oors. Een weerkantkraan, dat is al vast voor. Je crimineel. Oh, nee, joh! Van de inspectie, van het inkomende wet. Inspectie-inkomstenbelasting! Inkomende goudkraan, jullie in de goudkraan. Inspectie-inkomstenbelasting! Hier ik het net toch! Er is nog zo. Oh, daar is het nog hier! Lieve, ik had een jurkje voelen. Het komt samen op die tafel liggen van de zolder af. Oh, dat is dit dan bak, man! De vers! Laat me rollen! Nog een indringer. Mooi de O4 dwaande, monsieur. De O4 van vrouwen zeker. Kom, klein monsieur, zet raad ik met badkleed op. Oh, seksmaniakken, weet ik zo. Waar is Minke? Minke, Minke. Miske, wat een miske. Nokken, jongens. Eén vierde vrouw is belasting. Zie je het werk, zetten ze alles maar onder de belasting. Als ze net een vriendin is, hè, dan kiest een raar god in, heite. Zit er in God in, zo is het. Kom, klein monsieur. Minke, Minke. Oh, meneer de Scheik. Ik dacht dat je pas op jouw loer kon zoeken. Oh, joh, hij is charmante wiefke mijn om. En je moet het hoes even terug. Nou, dat kent. En als je dan toch al poppen binnen. Hé, daar is die trolla. Ze kunnen dingen in de kop krijgen. Let dus dan maar onder beginnen, hè. Wat binnen dit voor figuren? Neem je net mee al. Ik had geen idee wat het is, maar het leert bij het huis te krijgen. Neem dat maar van mij om. Wiels, het is een vriendelijke dame, maar jernkjes er voor hoor. Oh nee, hakken net verroer. Deze jaren net. Dit niet ik toevallig zelfs op. Volsleiding beslag nam we terug haar jernkjes. Dat waarschijnlijk de faciliteiten van de badkamer Boppen jou meer te bieden. Vrouwkniepers. Wat binnen dit voor figuren? Oh, chic Arabische lekkers, die komen hier wel vaker. Hier hebben Chique Arabische lekkers. Leerkens, monsieur. Nee, leerkens in. daar hebben Dat binnen mijn lekkers. In jaren zien de lekkers van
En wat is toch weer is een pitsnot outfitje? Ik ben onderwijs naar de belastingdienst. Oké, waar is mijn orenlekker? Ah, Igus! Vagin! Enese vrede! Geert! Wacht eens even. Ik ken die kop. Dat is die scheik net. Dat is die seksmaniak. Het is niet Wat? man. Hé, Broek. Wat? Jouw whisky en een lekker waarom. Broek! Wat? Broek! Du hast die beknatte pikt. Wat? Dat was mij in de hoeken mieteren. Alsof, wat is kwaad? En tot overmaat van ramp draag je een broek. Er was toch die en had maar militie van onder de roos naar ballistische doorzetting. Feiten beste jongen, hè? Denk je nou echt dat stuk hiermee te kunnen opleuken? Ja, dan vergeet je het belang van de authenticiteit, beste jongen. Hè? Dragen Arabische vorsten broeken op onder hun gewaad? Ja, wie weet feiten, wie weet hè. Maar niet op hun enkels, hè. Niet op hun enkels. Ja, sorry Wim, maar het is verdomde lastig om je Isaankorten te verklaren, hè, zonder dat het hier niet helpt, hè. Jongen, vraag iets dan om je te helpen, ja? Iets van mij! Oh god, ja, ja, je was acteur, Moet ik wat van, hè? Nee, laat maar. Ik ben hier een stiefsukkel. Nee, geef je meneer achter de bank, hè? Wij worstelen ons wel een slag in de ronde, terwijl Iets een tukje doet achter de sofa. Fijke Wester, jongen. Dit kan toch zo niet? We gaan verder. Waar is mijn oren lekker, oké? En dan zonder broek op de enkels, oké? Problemen, Fijke? Nou ja, dan wordt het toch goed binnen. Ja, daar heb ik niet om gevraagd, hoor. Ja, want dan wist hoe stom ik met die mensen van de blokken. Ja, dat weet ik, ja. Dus zoek dan misschien nog een domme vraag hier staat maar, hè. Ik stel nog hele kennis omtrent dat werelddrama tot jouw beschikking, Fijke. Nou, ik begreep de hele tijd nog net waarom dat t-shirt de dubbels van render zijn genomen. Jongen, dat is nou juist de grap. Ik bedoel, als hij tevoorschijn binnenkomt, Ja. dan denken wij alle keer, Ja. daar gaat het nou correct om. Dat is de clue. Ja, maar dat snap ik wel. Nou, De feiten leren, dat is het hele verhaal. Hoe kijk dan op? Ja, dat begreep ik wel, maar dat is allemaal wel hier toevallig. Ja, dat is zeker toevallig, beste jongen. En tenzij je op de hoogte bent van een eerdere versie van het stuk dat wij helaas moeten ontberen, hè. Waarin de auteur ons glashelder maakt waarom de vader van Rindert als jongeman zijnde het Midden-Oosten uitgebreid heeft bezocht en bereden, ja. Dus, Ik snap het. hij snapt het, jongens, hij snapt het. Maar dat is allemaal wel heel interessant. Ja, dat zeg ik, ja. Maar jongen, had het publiek dat wel toch, hè? Fijke beste jongen, daar moet jij voor zorgen. Hè? Jij bent acteur. Hè? Dat doe je met je stem, met je motoriek, met je lichaamshouding, met alles wat je in je hebt, ja. Ja, nou natuurlijk Wim. Maar zelf ben ik acteur. 10 dank Wim. En dat werkt nog beter zonder broek op de henkels. Maar zelf Wim, maar zelf. Oké, we gaan verder. Vanaf Linda's verrukkelijke klausen, doorhast mij in de hoek met als oud bakkerschot. Jongen, dat dan moet er van deze voorstelling overblijven wanneer ik er eenmaal in de rand sta zit. Als mij in de hoeken mieteren. Alsof, wat is kwaad? Wat? En was toch maar mijn vader die het heft onder de roos naar ballistische door, zal ik me net vregen. Maar één ding zal ik die sissenwinkel leren. Corrie, Sorry? jouw zinnetje. Kom op, jouw zinnetje. Ik begreep het net. Geef haar die zin even, ja. Wat dan, Heidi? Ja, maar ik begreep het net. Het is gewoon, wat dan, Heidi? Ja, ik zit in daar met één ding, zal ik die sissenwinkel leren en zo is toch wat dan Heidi? Ja, maar ik begreep net waarom die Arabieren vreemd liep.
Liefke, kom er even bij. We gaan even de exacte tekst erop naslaan of dat ook in het script staat, ja? Wil je even kijken wat er staat? Er staat er, ik weet niet waarom daar weer op rindend ligt. Liefke, staat dat er? Liefke, staat dat er? Er staat in het script staat. Nou, ik geloof dat het stiet. Wat dan, Heidi? Ja. Dat staat. Wat dan, Heidi? Niks meer, niks minder. Schat, we weten allemaal, beste lieve Corrie, dat jij in allerlei producties in de Randstad hebt gestaan, bij zeer gerenommeerde gezelschappen, en waar je alle rollen kon spelen zoals je dat zelf maar wilde. Maar zegt, lieve Corrie, dat kunnen wij helaas hier niet hebben, omdat de auteur ons hier heeft gegeven van heel uitgebalanceerde, uitgekiende teksten, hè? Ja, helaas, dat kan dus nu niet. Nee, al zou het ook al, en eigenlijk ook al helemaal niet zo vlak voor middernacht, zo vlak voor de koffiepauze. Ja. Nee, al zou het ook alleen maar zijn, hè, dat we anders misschien wel van uitputting zouden bezwijken als het zo lang zou duren, hè? Ja. Nee, beste Corrie, kijk, wij willen alleen maar horen. Alleen maar één zinnetje, Corrie. Wat dan, Heidi? Ja, niks meer, niks minder, ja? Liefke, staat dat er misschien, hè? Giet af! Staat dat er? Oh, god, aan mensen. Staat dus tegen de diep in de peperkus, jongens, denk ik. Ik dacht, hij zal er wel een liefdeverzoen hebben, nee hè? Ja, meestal met de liefde, hè, is net zo? Nee, pak de dak van gedaan. Ja, waarom nou pret Cor? Nou, ik voel het ons wel schattig. Nou ja, een botsingje tussen twee donkes. Wat is dat? Bedoelst u dat Wim en Corrie? Wist u dat dan net? Ga jij Wim? Ik dacht niet dat hij het hele weekend zitten hier. Heren Kat, bedoelt u dat dat de reden is dat ik even schat van... Seconde. Goed, dan zijn we weer alles vergeten en vergeven. Ik was weer eens onuitstaanbaar. Ja? Zei ik al? Oh god, oh god, oh god. Ik geloof dat ik flauw val. Zit geen zittenbedje. Toch die ontspanningsoefening. Ja, daar komt ie. 14 dagen met 10. Dit moeten we eens aan mijn kant. Ja, maar Wim, wat nou is bollen hingen, Wim? Nou, het spannendste met de komen we spreken. Stil dan, zeg je. Wim, hoe is het maar waar? Die is er zo wel in beeld ook. Ik denk maar verkeerd vergeten of zoiets. En zij viel dat ik net hier al Ik voel me ook een tikkeltje... Wat? flauwval, Sil. Spanje wat? Nee, dat ik hard toe ben aan een pittig bakje koffie. Kattenbout, is nou net een tikkeltje te vieren? Nee, zeg, maak die laatste monoloog van dit bedrijf even af als je wilt, hoor. Ja, ik heb mijn laatste stukje. Maar hier denkt ze is een winkel hebben. Wat dan? Heidi? Als alles om die hinnen in je stikkeleien en ellende is, dan is er niets aan handsel als een tekst.
net. Jo? Mattie, die opkomt? Ach, we hebben ze wel bijdraaien nog of thuis. Ik weet het net. Ach, we wist toch hoe Mattie is? Dit is pas dat zie je in de voorstelling. En we moeten nog hoe volgen? Er staan nog 41 op de speellist. Nou jongens, nog 31. Ik ben nog een share die lijst in de harmonie wel helpen. Zij ze nog wat? Hier is die doornummer hier. Stel dat ze net opgiet. Net opgiet? Nee, dat is het gewoon verdomd. Nee. Ze spelen wel. Ze spelen wel. Ja, ze spelen het wel. Toch net? Ja, ik ben er wist van. Maar stel nou dat ze het net doch. Ze mut. Ze mut. Maar stel nou dat ze het net doch. Nou, dan ga ik nog 4. Nee, dan ga ik nog 4 minuten ooit of klein. Zei ze nog maar wat? Ik ben nog wel Sjen. Jouw tenminste op aanleiding. Iets, jongen, wat ben je? Wim! Is goed weg? Ik wist helemaal niet dat je het komen zoest. Nee, ik ben hier ook niet, jongen, dat zo ook niet. Maar Wim, goddank dat de pop is. Nee, ik zit in Amsterdam, ik zit midden in een repetitie, ja. En niemand mag weten dat ik hier ben. Nee, maar Mattie en Gerrit. Nee, weet je wat, zet die even in het water, wil je? Zet deze even goed koud. Nee, maar Mattie en Gerrit, En zorg ervoor dat Wiefke de bloemen niet te zien krijgt. nee, maar die twee haar spul. En na afloop van de voorstelling, daar zorg jij ervoor dat Corrie bij mij hier in het café wordt gebracht. Hè? Je verzint maar een of andere smoes, maar zodra ze er is, dan vertrek jij weer. Want ja, ik moet nog even een ongestoord een roerke met haar kunnen spreken. Wim, ik ben bang dat er helemaal geen voorstelling komt. Is ze er al vandoor dan? Mattie had er zelfs absoluut in de kleedkamers. Ze wil een iertje en met het ier praten. En je hebt al tot aanvang opgeroepen. Ja! Ja, sorry, ik kan niet vanuit het niet zomaar een complete liefdescène spelen, hè. Dat is dramatisch gezien volstrekt onmogelijk. Ja, en het is net de eerste keer dat ze het uitmaken had met Gerrit. Corrie. Gerrit. Corrie net. Mattie had het uitmaken. Mattie. Ja, we hadden bewust er al vorige week aan meemaken. Doet u daar op een lijn spelen? Ja, nee, dat vertelde hij al door de telefoon, ja. Ze naaide uit mij een fan. Een fan uit Lauwer. Hier of door een geile boekhouder die er alle voorstellingen naaide. Een boekhouder, ja. Een boekhouder. Maar wist wel dat Gerrit erin had hem te vermoorden? Te vermoorden. Ja, dat weet ik wel, dat heb je verteld. Ach, dit jongen zit er nou helemaal niet over in dat Mattie niet speelt, hè. Zij kan het zich echt niet permitteren, hè, om te worden ontslagen. Nee, jongen, die speelt wel. Zit er maar niet over in. Ja, alles goed en wel. Maar ik zit er bij mij. Vannacht om 3 uur word ik weer op mijn bed bellen. Terug her. Wist ik bij Mattie zit? Ze is vannacht niet tussenkomen. Iets. Hè? En zal ik jou eens vertellen wat mij iedere avond overkomt? Ja, iedere avond na de voorstelling, hè, word ik gebeld door een zekere Rozenkrans. Die me dan een uur lang de kop suffelt over Guildenstern, hè. Dat hij met zijn vingers loopt te knippen en danspasjes loopt te maken. Hè. Net dan stond hij midden in de musical bij Van der Ende. En dat net terwijl dat hij in een van zijn belangrijkste monologen staat. Ja, en Hamlet himself, geloof het of niet, die lijdt aan mentale depressies. Oh, en als klap op de vuurpaal belde Corrie mij gisteravond dat ze bij de dokter was geweest en dat ze oververmoeid was. Oh, en dat ze zich deert ongelukkig viel in deze ploeg, hè. Ik heb helemaal geen tijd om een nieuwe Corrie te zoeken. Ik heb maar slechts 1 middag ter beschikking om al die problemen op te lossen. En ik heb helemaal geen tijd om met een nieuwe Corrie te repeteren. Hè. Laat staan
Nou ja, goed, ik heb slechts 1 middag om hem van zijn problemen af te helpen, hè, van zijn depressies, op Velia weg te helpen met haar echtscheidingsprocedure en Corrie van haar oververmoeidheid. En wat staat mij slechts ter beschikking? 1 bosje bloemen, die zet je in het water, en een flesje drank. Nou ja, en de nodige bedacrobatiek, hè. Zij het weliswaar met tact uitgevoerd. Ik ben hier helemaal niet gekomen om andermans problemen aan te horen. Ik ben hier slechts alleen maar gekomen om er even tussenuit te zijn. En al helemaal niet met de neus er middenin gedrukt te worden. Ja, alles door de wol, maar... Hé, Its, jongen, kijk, verstaan. Je hebt het publiek al gewaarschuwd, hè. Die 5 minuten zijn al lang op. En zorg er alsjeblieft voor dat Liefke die bloemen niet te zien krijgt, hè. Dames en heren, William allereerst plakken op ziekje, bij enkele minuten kunnen we verstaan. Maar ik nog even dit. Zoen je mobieltjes uitzetten willen? Nog eens, zoen je alsjeblieft je mobieltjes uitzetten willen? Ik wens je een noffelijke jongen bij, neer om het leven. Dit is zo hier net, hè? Net zwakker? Oh, Linda is er even heen. Oh, ik moet het publiek nog even... Bloemen? Oh, Berenburg? Berenburg. Waar is die voet? Nou, die lei bij de... Die bed is die hier ergens verstoppen? Nou, dat wie... Ik breng het wel naar de dames. Dat er meer te ziekje, zult ik weggingen. Oh, echt? Zo wist hoe wat hij is, hè, als ze saai is. Fijker is dit nog bij haar soepappen. Oh mijn god! Ja, hij verstopt dat spul hier nou in al. En? Ik ben bang van net. Wat nee? Ze had het net in de kop, hè? Je was er voor de zochtskaterpeet. Dan wist je wat hier al weg. Ja, maar... Ja, hij verstopt het hier nou in al. Gerrit die kwam met een gekke klaartje in de stoom. Wat hij er elke rugkramen, ik weet het net. Ik heb het wel vaker, hè, Gerrit, dat ik hem net hier onder de val ken. Toen is toen stom bediend, mensen kennen niet denken. Maar ik ben net van zin. Nou, wel op zo is dat hij mij... Een matje op. Ach nee, dat skaterpeet. Nou, ik zal dat ook wel best denken. Net voor de futten erin de boer, hè. Dat zou het alleen maar slimmer meisje. Maar hem is toch verder niet het mis, hoop ik toch? Maar Gerrit, niet mis van alles had jij. Hé, met die Gerrit? Ja, als hij opgeeft, natuurlijk giet hij op. Waarom zou hij hier net opgeven? Ja, het is toch ook niet van al. Want als het over hem opmoest, dan kan Liefje het op Mattie. En als Liefje het op Mattie kent, dan moest het al instekken. Stand-by wezen. Dit wordt nou een echte kleur. Bloemen? Bloemen? Oh, die... Vandaar dit die. Die binnen voor... Oh mijn god. Een apart wees, hè, die man. Hier van Uttersen. Het is hier al hoera, of ze zit diep in de put. Nou ja, vannacht weer Rutteklasse. Vannacht? Ja. Ja, na de voorstelling had ze bij mij nog mijn club best wel vaak gekomen. Ze wie bedenkt, dat wist mijn haar op stap. Ja, dan zegt me een beetje hoe mij het verder zit, maar vanwege mijn problemen, hè. Ze had met de kloering van die autobloer, dat zit ik de tast in. Nee, ze weer onderaarders, hè. Ze is zelfs nog letter maar bij mij dan naar mijn huis. En toen had ze alles verteld over haar problemen. Nou, ik denk dat we zitten nu weer onder een uur of 3 of zo wat. En nou nog wat. Net meer, Scott. Waar is Bertus? Tot blijkt dat Fijke de oorzaak is van al... Bertus? Ja, hij is net als een kleinkinderen. Oh my god! Oh god, het publiek moet inluchten. Kind doen, nee publiek. Ik zorg je wel, je wil even Bertus om. En wat zal ik dan? Heel dan niet. Oké. Ja, dan haast al meer dan de nacht, die skaterpeet. Dames en heren, willen jullie meer plakken op ziekje? Maar 3 minuten, keer los! Oh, hij wil je vermoorden. Hij wil je vermoorden. Hoe Bertus informatie? Gerrit, het is. Hij is dus ontkomen. Oh mijn god. Bloemen? Bloemen? Oh, it. Het is hartstikke leer vandaag. Dat vind ik zo leer vandaag.
ik pak aan. Ik geloof dat Liefke dat al in had. Oh, ze zullen vast 2 minuten jong hebben. Jou het zien. Dames en heren, als je hem al op je plak zit, kunnen we maar 1 minuut beginnen. Ik geloof dat wij zijn 2 minuten. 3 minuten? Ja. Oh, jezus, pak aan. Dames en heren, als je hem al op je plak zit, kunnen we maar 2 minuten beginnen. Slagen? Nee, maar ik had al wat voel. Dit, Oh jee, dat is een best. al nogal wat kloten verstokken bij de dames notabene. Jou mij maar. Ik doe het wel bij de verlotting. Hij is net in de foyer. Verstoppen het je nou ik al? Nou, ik zou me maar wel omklaaien als reserve inbrengen. Dames en heren, willen jullie meer plakken ingeven? Bij 2 minuten killen los. Ik geloof dat ik al zijn heb. Hij had al 2 minuten jong. Ja, ik geloof het al. Dames en heren, als elke niet zit, beginnen we maar in 1 minuut. Wat is hier in godsnaam aan de hand? Jee, nee. Ik wist net dat je virus. Ik ben hier ook helemaal niet. Ik zit in Amsterdam, ja. Maar ik houd het daar niet uit in de foyer, hè. Waar ik steeds te horen krijg. Nog 3 minuten, nog 2 minuten, nog hier, nog 3, nog 5. Wim Leeuwenskot. Dat stond je drama's. Oh, en wat denk je van die drama's? Hè? Daar in de foyer, hè? Die oude stakkers die worden helemaal gek. Hè? Wat denk je, hè? Als ze horen, nog 3 minuten, hè? Gaan ze allemaal met hun water, nog even naar de play, hè? Madame, oh, nog 1 minuut. Hupsakee, hup. Deze weten niet eens hoe hard ze niet terug moeten schuiven, hè? Ach, die oude stakkers, die gaan er helemaal... Wim, ik moet maar even praten. Ja, later, natuurlijk, schatje. Moeten we nog praten. Ja, zoveel boodschapppen, ja. Zoveel boodschapppen. Maar waarom moest je niet van die ene zitten? Ik ben hier nou toch. Maar er is wat bij, vertel je me. Ja, dat zal best, maar dat doen we later, oké? Nee, ik ben bij de dokter best. Nee, ja, maar dat Die is had later. zei dat ik Later doen we dat. in die kleikamer. In die kleikamer? Wim, dan begint je nog heel wel te klauwen erin. Ja, maar Wim! je... Wim! Ja, allebei, je weet je goed. Heb je die masker gekregen? Oh ja, natuurlijk, Poppy. Zoveel boodschappen heb ik gekregen, hè? Ja, natuurlijk. Wim, we moeten even praten. Jazeker, dan moeten we even praten. Maar later, oké, Poppy? Later. Hey, Blomme? Oh, sorry. Ga ik van iets krijgen? Heb jij even iets gekregen? Ja, om mij wat op te fleuren. Maar Wim, ik wil toch... Nee, nu even niet. Ik heb mijn portie wel gehad vandaag. En als ik... Oké. Wim, Ja. hoe was het nou bij man? Ik wil even helemaal niks meer over Marty horen, ja? En Gerrit. En ook niet over Gerrit. Bertus misschien? Weet je wat? Ik ben hier gekomen voor de voorstelling, hè? En ik ga in de zaal zitten met een zak vol dropjes en ga genieten. Weten jullie dat? Hè? Jullie kunnen deze voorstelling uitstekend zonder regisseur draaien, heb ik zo'n idee. 1 minuut was de laatste waarschuwing. Ja? Oké. Toi, toi, toi. Wim, ik ben echt van de... Het scheelt mij de helft. Of ik nog de jas aan en get het eruit. Harkens even. De hoest net op was toen hij net buurt viel. Ik denk lief nog niet best prachtig om hier te vallen. Oh ja! Oh ja! Hey! Kom! Toch in ontspanningsoefening!
Ja, maar hij ziet het er nou achter. Ik krijg een brottige domper daar. Moest iets even weten, dacht ik. Nou, dat had hij wel jet, denk ik. Zo, dat is verwoord, maar hij zei ze ja. Ik hou wel schoen als de achter die heel wezenlijk aangroept. Ik weet wel wanneer tot op je pensioen haast. Oh, Maakt hij het werk in je pensioen? ik hou wel schoen als de achter die heel wezenlijk aangroept is. Hokker, hier Wiesling. Ach, nee. Ja, maar ja, is dat net? Ja, maar waar is hier dan nog meer buiten mij, hè? Ik weet wel dat ze net aan doen, ze komen eraan, zei ze. Hè? Kom, ze komen erop. Monsieur, we missen daar al. Van mij gebeurt. Dames en heren, William Allegear zitten gaan. De voorstelling kan elke stuit beginnen. Ze komen erop. Ah! Dit is ik ben ook niet beter. Hoe wist ook je komt? Hoe? Dames en heren, had je hem Allegear op je plak gezet, dan kan je elke stuit... Oh, die arme Wim. Hij verfret hem. Zo was het met de hoe. Achterstevoren nog goed. Ze zien nog even de donder in de lijn. Hé, waar is hier uit de trend zetten, door, weet Dat is... Inval als ik een petitie leren. Oh, van Gerrit, ja. Zoals mot op het team. Gerrit leren. Zo, wat ga je doen? Hè, alles goed, Gert. Hij zei het hield al niet leven. Maar hoor, daar komt alleen maar meer gedonder van. Ik hou als jongen hoe snel hij zich er lopen in. Ah, Mattie leren. alles goed? Dames en heren, nou orde, dan maar op. Nou, volgens mij is ze wel weer in orde. Kleren Allegear? Maar ik stil je puut. Doe ik op, kun je de helje? En als ik stiekem me zacht onder de knop. Marty, Gerrit, ik ben net van doel om hier een tastspraak te houden of zo wat, maar wij moeten deze voorstelling maar met elkaar draaien. Dat, Ja, we kennen dit nou iemand net zwijgend van, hè? Het is geen pantomime. Dus we zullen praten, matten. Dit is weer stil. Oh, net gek verband. Ah, het zit rolvol. En het is over de meesten. Nou, dames en heren, dan is het volle team meer. Oké, stil tot Niels. Liefke, let mij nog even één ding zeggen. Eén ding, Liefke. Ja, let mij in je busje zitten. Jerringjes. Oh, god, wat jij. Dit is daar, stil tot Niels, stil je puut. Eerste droe, serre. Jongens, wat nu allemaal weer? Wim, we zo'n krek beginnen. Die luidjes die zitten daar al uren, ja. Ze denken dat iemand het loodje heeft gelegd. Oh, het spuk niet weg. Ja, ik denk dat het van min komt. Omdat ik dacht dat we even een soort van wie boven dat de boel opkrikken, hè? Om even de gang erin, no, is toch? Wanneer zou jij je misschien eens een keer willen laten omscholen? Het spijt me, Wim. Verkeerd inschat, verkeerd plan, het spijt me. Iemand anders nog behoefte aan een goed gesprek? Nou, een loonnet voor Wat? Nou, de liefst voor Sabatini. Iets. Stond er op die bollen? Stond daarop voor Liefke? Nou, dat iets na de voorstelling zorg jij er maar voor dat ik blommen heb, hè? En hoe iets, dat interesseert me helemaal geen fuck! Oh jee, oh jee, oh jee. Stil, Nou jongens, kom op, het lokaaltje op het spoor en hupsakee.
En zitten, jongen!
doe het. Leg eens, Corrie. Daar stond je zuster. Onder al die lekkers en meer van dat akeligs. Ik bedoel, ik ken je wel zo'n steerbouwer, omdat ik een omzweeg, maar... Dan was me zelfs opgevoed in hartstikke kunstig tussen de zwarte lekkers en meer van het akeligs. Ja, maar leven, waarom is er niet de door op slot? Waarom ik de door op slot die? Waarom die stal de door op slot? Ja, maar ik ga het door net op slot in. Hier net de door op slot die. Ja, hoe dan ik, we ken je net zo'n steerbouwer. Hoe net staat Corrie, ja. Doe nou weer. Kijk erop, Corrie. Corrie, alsjeblieft. Corrie. Een warme kruk, die haal ik er net alleen. Ik steer in hier met een warme kruk in de hand. Ik weet net hoe er in hier komt mijn kruk. Er zit samen in een bed erin. Ja, die laat je samen weer. Waarom ik de door op slot die? Hier had ik die Hé, doe me stop, doe me stop. Jipperik, je bent een verkleiding voor wezen. Ik zal vrouw Krieken een mandje in krijgen. Gloeiende. Om van wat? Om van de pensioen te naar de tien te komen!
zien en vregen er zelfs af, had jullie met vrienden iets vragen geweest had van waarom. Hey, daar is een man! Zoek dan! Hij is nou aan het ziekje! Oh, mijn god! Ik ga niks, joh. Oh, Corrie. Verfles.
Ik wil dat nu niet.